We zijn weer terug bij de electorale raad, de Consejo Supremo Electoral, hier in Scharlo. We hebben 8 partijen gehad die zich al hebben ingeschreven en we hebben er nog 6 te gaan. Dus we zijn min of meer in het midden en tot nu toe verloopt het voorspoedig. Sommige partijen trekken heel veel mensen. U hoort misschien op de achtergrond nog de brassband van KEM. Ook de partij PAR trok heel veel mensen. Trabalpa Curaçao. Er waren veel mensen aanwezig, onder meer bij Mio Curaçao. Het is ook nog een gezellige dag, dat kun je wel zeggen. Er wordt gelachen, er wordt over politiek gesproken en mensen komen hier in hun favoriete partijkleuren. De partijen die we hebben gehad vanaf 9 uur vanochtend betreffen Movimento Causa Prome, Mio Curaçao, PAR, de lijstcombinatie Man-Pin, waarbij Giselle McWilliams samen met Suzy Camelia Reumer zich presenteerde, maar benadrukte dat de nummer 1 van de partij Giselle McWilliams is. Suzy is blij om Giselle te kunnen helpen met alle ervaring en kennis. Trabalpa Curaçao, die waren te laat voor de persconferentie, maar Reynolds Calmos heeft verder met de hele pers nog gesproken buiten de officiële persconferentie. Die partij was ook aanwezig en had heel veel aandacht voor de mensen op de lijst, de presentatie van iedereen die erop zit. En ze hadden ook een guide meegenomen om zeg maar, het belang van landbouw en duurzaamheid te benadrukken. Unión y Progreso van Elvis de Andrade, die benadrukte dat de strijd tegen corruptie die hij is ingezet door zal blijven gaan. Hij deed op zijn eigen karakteristieke wijze, waarbij er ook werd gelachen in de persconferentie. Civil Rights Movement Curaçao van Ringo Harrigan benadrukte dat er veel meer gedaan moet worden om mensen die gehandicapt zijn op Curaçao, om die ook een plaats te geven in de samenleving. Dat gebeurt veel te weinig en hij strijdt daarvoor, onder meer daarvoor. Maar hij noemde het een belangrijk punt. En de partij KEM, daar is het natuurlijk de afgelopen tijd heel veel gegaan over Lo Martinez, nummer 3 op de lijst, die zit vast. Nummer 1 op de lijst, Jason Vullik, die gaf het woord. Maar ook nummer 2 op de lijst van Uncamio pa Curaçao, Raizo Sint-Jacoba voerde het woord. Amaro Broertje Royer van de partij PAN, die zich ook bij de lijst heeft aangesloten, die voerde ook het woord. En de partij die wil vooral werken op de ingeslagen weg. Dat betekent denken aan de mensen in Necesidad, mensen die het niet makkelijk hebben op Curaçao. Dat is begonnen met het ministerie van SOAW en hij wil dat uitbreiden naar meer ministeries. Verder gaf de partij aan dat morgen om 11 uur de nieuwe minister voor KEM, voor Dayanara Rosendaal, voor SOAW, zal worden beëdigd. En daarmee krijgt de partij haar eigen minister. Dit was even een update. Zoals gezegd, nog 6 partijen te gaan. We hebben er 8 gehad. Het is lekker warm aan het worden hier zo, maar we blijven u informeren. Dus blijf luisteren, blijf kijken en dan blijft u op de hoogte van alles wat er gebeurt voor de komende verkiezingen die worden gehouden op 21 maart. Dank u wel.